Simang Jarasong 22 de novembro Holanda ta vota. Loting eleção para Tweede Kamer, de Casa de Representante. E pobreza ta un dia tópico nang que está dominando den campanha. Se sigue maneira trabalhando para outro ano, loting mais de 1 milhão de gente ta vive na Holanda, bau de pobreza. Ayer, líder ng de 4 partido ng principal de eleksyon aqui a debatir com outro ribo escena nacional e que da confrontar para habitante ng com a realidade de pobreza de país e pergunta quem vai solucionar o problema aqui. Nee, de armoede halveren. Eigen risico moet afgeschaft worden. Ja, stap voor stap. Meneer Timmermans, ik ben chronisch ziek. Het hele jaar door. Ik betaal €385 elk jaar weer. Ik kan het niet betalen met alleen een uitkering. En velen met mij. Velen met mij. U wilt niet weten hoeveel armoede er is in Nederland. Ik kijk om me heen en ik kan wel janken. Zo erg. Maar daarom wil ik samen met u in de komende 4 jaar de armoede in Nederland halveren. De komende 4 jaar is te laat. We zijn te laat. Dat moet stap voor stap gaan, mevrouw. Als ik het morgen kon doen, zou ik het morgen doen. Laten we er samen aan werken. De vakbond staat aan onze kant. Allerlei organisaties die zoals u in de vrijwilligerssector werken, staan aan onze kant. Laten we aan de slag gaan. Dan kunnen we het zo snel mogelijk voor elkaar krijgen. Weet u wat dat betekent, hè? Ik wil het niet te persoonlijk maken, maar u staat hier nu met een wachtgeld van €15.000 per maand. Dat is wat u krijgt van de Europese Commissie. En die mevrouw kan €385 niet betalen. En u zegt, laten we even wachten. U kan wachten met dat geld. Mevrouw kan niet wachten. Mevrouw moet nu het geld hebben. Ik was nog niet klaar. En dat de leider van de sociaal-democratie niet zegt, mevrouw, we gaan nu morgen dat eigen risico afschaffen, is een schande. U bent het contact met de werkelijkheid totaal verloren. Wij maken de plannen om het stap voor stap naar 0 terug te brengen. Ja, maar wij gaan mevrouw helpen doordat haar inkomen substantieel omhoog gaat, doordat we minimumloon naar €16 trekken. U hoort haar reactie. Nou, ik ben eigenlijk wel benieuwd, want de huizenprijzen blijven stijgen en de rente ook. Dus wat ga je daar dan aan doen? Nou, er zijn gebieden, bijvoorbeeld in Amsterdam, dat ze ook echt woningen beschikbaar stellen. Ook voor dus, het bedrag wat u verdient en waar u daar ook zou kunnen wonen. Maar als je kijkt naar hoe de inkomens zich ontwikkelen volgens de plannen die doorgerekend zijn, dus dat kan ik alleen maar voor ons twee zeggen, dan gaat u er bij de VVD hooguit 0,4% op vooruit. Bij ons gaat u er 2,4% op vooruit. Dat maakt ook heel veel verschil bij bijvoorbeeld het aanvragen van een hypotheek. Vervolgens gaat uw spaargeld eraan, gaat uw hypotheek eraan, de hypotheekrenteaftrek gaat eraan. Onder de streep, alles wordt meegerekend. Meneer Timmermans, het voordeel van doorrekeningen is dat ik zo goed heb gelezen. En u pakt de middengroepen keihard. Alles wordt bij elkaar opgeteld en afgetrokken. En de middengroepen komen er bij ons veel en veel beter uit dan de VVD. Het eerlijke verhaal is dan ook het hele eerlijke verhaal. Economen zullen dat bevestigen, hebben ze ook gedaan in de media. U vertelt sprookjes. Gaat u dit nu echt beweren? Hoogleraren die zeggen met de plannen van Timmermans, hij haalt het geld niet eens op omdat mensen failliet gaan. Of de bedrijven het land uitvluchten. Hoogleraar Jacob zegt 200.000 banen. Als je wel eens niet is, gaan jullie even verder. Het leuke eraan is, meneer Omtzigt, een aparte uitzending voor deze. Maar het leuke ik heb een aparte oplossing. Maar dit doe ik graag. Het leuke is wel aan dit. Volgens mij ga ik met jou samenwerken op deze manier. Nou ja, je gaat het nog zien hoor. Is het geregeld? Ja. Op wonen komen we er wel uit. Ja. Maar ik heb nog een andere oplossing. Oké. En die oplossing is voor beide dames, misschien niet morgen, maar wel eerder dan bij hun, dat ik vind, en onbegrijpelijk dat niemand dat noemt, dat we Nederlanders weer op één gaan zetten. Het is onbegrijpelijk dat in dit land dat mevrouw 19 of 20 jaar, weet ik hoe lang, moet wachten, dat de andere mevrouw ook moet wachten. Terwijl in Nederland, als het gaat om starters, alleen om starters, is 33% van de toewijzingen van nieuwe woningen gaan naar statushouders en met voorrang.